Goedemorgen. Kijk naar de weerswachting van Weerplaza.nl en de satellietfoto laat het meteen al zien. Er is geen bewolking boven het land, amper een wolkje te vinden, alleen in het noordoosten. Maar dat blijft niet de hele ochtend zo. Na de zonnige start gaat in de loop van de ochtend een enkele stapelwolk ontstaan, en vanmiddag komen er dan meer stapelwolken. We hebben dan een afwisseling van zon en stapelwolken en zeer lokaal kan zo'n wolk uitgroeien tot een buitje. De meeste plaatsen dus droog weer. Verder weinig wind en het wordt zo'n 15 tot 17 graden. Aan zee kan vanmiddag trouwens een zeewindje opsteken. Vanavond wordt de wind overal oostelijk. De stapelwolken lossen dan op en dan hebben we nog een paar uur zonneschijn te goed. Halverwege de avond is het 13 graden. Morgen op bevrijdingsdag en hemelvaarsdag schitterend weer. Vol op zonneschijn, hooguit wat hoge sluierwolken. Ik verwacht eigenlijk amper een stapelwolk. Droge omstandigheden, zonkracht 5. Het wordt zo'n 17, 18 graden. Kijken we dan naar vrijdag, zaterdag en zondag, dan zien we dat het... Ja, op en top lenteweer wordt warm lenteweer, een beetje zomers. Maxima oplopend naar zo'n 23 graden. In het zuiden en oosten kan in het weekend ook makkelijk 25 graden worden. Heerlijke vooruitzichten wat mij betreft. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.nl.